enorm catchy en nu al een hit in een boel landen. Net ook op de blauwe danser in het clipje, dat is een kind van Jensen Donker en William Bova. Een rockertje uit Georgië nu, Tornike Kipiani, is een beetje kwaad en maakte de song Take Me As I Am. Ik ga hem vooral niet tekenen, op het vlak is het goed dat we afstand moeten houden. Het zijn drie universiteitsstudenten uit Belgrado die alles over een lipfiller durven struikelen. Ze zingen Hasta la Vista. In de song daten ze met een man die niet kan kiezen. Ze staan vooral op het podium alsof ze het virus persoonlijk gaan wegbranden. Oostenrijk, dit is Vincent Bueno. Ik heb zin in iets. Vincent zijn ouders komen uit de Filipijnen. Musicalzanger met een stem waarvan iedereen dacht dat ze op Justin Timberlake. Vincent Bueno, vooral Bueno Mars, met een erg funky song die hij zelf schreef. Zit nog in het middelbaar en wil vooral dokter worden. Dan mag ze wel niet zo gaan schreeuwen tegen haar patiënten zoals in het liedje. Want dan gaan ze wenen. Empires heet de song. Een enorme schreeuwjurk met veel drama dat we nu echt even niet nodig hebben. Er zijn problemen genoeg. Er was vast een wedstrijd. Per hoge noot krijg je een lollige lolly. Ze schreeuwt aan een witte boom, in een kooi en op een piano. Probeer dus een halve minuut aan iets leuks te denken. Avril Lavigne had hier een hit kunnen miscoren in 2000. Slecht nieuws voor Leslie, het is 2020. Voda betekent water. Zou een verwijzing zijn naar Jezus. Voda, een beetje een vodda van een song. En volgens de pronostieken zou ze laatste geworden zijn. Gelukkig voor haar, geen wedstrijd vanavond. De song heet Prison. Iemand dacht aan Hijo de la Luna van de Spaanse groep Mecano. Ik dacht vooral even aan niks. Pas op jongens en meisjes, want we hebben een echte hottie uit Cyprus. Sandro, voluit Alessandro Rutte. Geen familie van de liberale zangeres Gwendoline. Het sterkste aan Sandro is zijn vermoeden van een snor. Want het is geen saaie song, het is een erg saaie song. Ben en Tan zeiden yes, corona say no. Ze werkt in een kinderdagverblijf en als hij op een podium kruipt, verkleedt hij zich in Aster en Zeymana met een gitaar. Athena heet Athena, want ze werd geboren in Athene. Alle geluk dat dat niet in Blankenbergen was.